Hoe gaat het tot nou daar? Nou, van de morgen heb ik een ringje voor. Ik heb nu 2 poetsen met leedjes voor. Dus ik ga een knopje ervoor. En waarom ben je hem hier mooi zo vol? Nou, dat is van de Metaldetectorclub. En nu een keer in Friesland. Ja, er ben ik geloof dik 200 man, 240 man die er mee doen. Dus, Nou is dit een wedstrijd en dit gaat om ding fijn. Ik dacht, je kan ik vals spelen je wel of niet? Nou, ja, ik denk dat het... Ja, poetsjes verstappen, maar noemen ze erin en daar kerst wat maar winnen of zo. Ja. Dus ja, vals spelen, ja, gaat net vol om hakken, hè? Het is ook een beetje de sport natuurlijk. Hè. Ja, het is wel leuker om gewoon wat echt in de groen lijkt. Tenminste vind ik het fijn. Dat vind ik leuker, ja. Ik als je een mooie gouden ring vindt of zo, dan ga je daarvoor. Maar ik zou dan denken, als je alleen in het veld bent en de komst volle grutten, dat wordt nou dreig. Ja, ik moest er wel even nog wennen met zo'n groep mensen. Ja, je viel er toch iets meer opjagen. Ja. En maakt het nu ook uit wat voor metaaldetector je hebt? Oh, dat weet ik niet. Sommige mensen die hebben dan een hele goeie, of die denken, zoals mijn vader het zegt, dat ze een hele goeie hebben. En die rennen helemaal zo het veld over. Maar voor de rest maakt het volgens mij niet echt uit. Je moet gewoon zelf heel goed opletten. Ja. Ook aan de geluidjes, hoe mooier het klinkt, hoe mooier je iets kan vinden. Kan je dat uitleggen? Want wanneer klinkt het mooi? Nou, stel je voor, je hebt een muntje. Die klinken mooier dan bijvoorbeeld een stukje oud ijzer. Een oud ijzer stukje die klinkt dan ploem ploem. En een muntje die klinkt dan kling kling. Dus dan, ja. Je hoort het bewijzen van glimmen. Ja. En jij om je heen wel van, ik haal 3 poetsjes, ik haal 4 poetsjes. Ja. En toen zei ik kan er niks. Dus dan wordt het al wat minder leuk. Maar ik kan er ook een poetsje van, dus komt wel. En wat voor gevoel je had het dan? Had je wat fine? Ja, het zit even zitten. Nou ja, jouw baal blijkbaar al dat je niks ziet. Nee. Maar wat ik zei, ik geef meer van het... dat is een schep. Je bent ook altijd op zoek naar de schat, hè? Dat snap je wel. Dus het grote goud, dat mag we vinden, uiteindelijk. Yes, riemen opborstelen. Elvis vooraan. En laat ze niet sleuren, jongens. Ik ben Marijke Daarlang. De hond heet Butler. Mijn naam is Bert Kracht en dit is Doortje. Ik ben Piet Dijkstra. Mijn hond heet Fleur. Annette Dijkstra en de hond heet Elvis. Ja, kom maar. Yes. Links, hè. Let ook op de pootjes. Seeing what my eyes can see. And being what I wanna be. Goed zo, knappert! And I'll do what I wanna do. En dan gaan we oversteken. Cause it's you, it's you. You come on, help me. Keurig, netjes. Dit zijn honden, blinde geleidehonden in training voor geleideschool Herman Jansen. En we trainen ze dus als geleidehond. En dan begin je zo jong mogelijk mee, dus als pup. En wat trainen je al hier? Wij trainen dus alle commando's wat ze moeten leren als basis voordat ze straks, als ze teruggaan naar de school, om in tuig te gaan lopen. En dan, je geeft de commando's het links, het rechts, het wachten, het over. Dus alle commando's die ze straks nodig hebben.
Wij doen mee omdat we het sowieso een leuke manier vinden om honden te trainen. We zijn gastgezin geworden omdat wij de afweging hebben gemaakt van of een eigen hond. Maar dan zit je er weer 13, 14 jaar aan vast. En ik doe hier aan mee omdat ik ook toch iets voor anderen wil betekenen. Keurig, netjes. Braaf. Fleur. Ja, laten. Ja, netjes. Super. Valt het mee? Meestal wel. Meestal wel. Maar het valt zeker niet tegen. Nee, het is ontzettend leuk. Je hebt een hele leuke hond in huis. En dat van puppy tot aan groot worden. En dat valt echt wel mee. Het is wel leuk. En dan komt het moment van afscheid. Ja, maar ik denk niet dat het zo zwaar is. Want het begin is al dat hij weggaat. Dat weet je van tevoren. Dat is het traject. Je levert hem af. Goed opgevoed en wel. En daar gaat het eigenlijk om. En dan, ja, het zal wel lastig zijn om weg te doen. Maar ik denk dat dat heel snel overgaat in trots. Now I was lonely at sea. I was working unfamiliar hours. I was not doing anything that I wanna do, but now you know I got power. Whoa. You're living in my emotions. And I got power. Ja, het is allemaal vrijwillig. Het is een vrijwillig iets wat je doet. Ja, in feite zeg ik altijd van, je bent niet moeder Teresa die de wereld kan veranderen. Maar je kunt wel een kleine bijdrage doen om zo een medemens te helpen. In feite kan iedereen zich opgeven als gastgezin. En we zitten er om te springen.